Pers. Dit is het Extra Journaal. We hebben voor u het belangrijkste nieuws op een rijtje gezet. Mijn naam is Kim Hendriksen en ik vervang deze maand Oscar van Dam. Oryx heeft de komende 5 jaar $70 miljoen geïnvesteerd om de installaties te repareren. De Oryx Group heeft een akkoord gesloten met de raffinaderij van Curaçao voor het beheer van de terminal in Boulebay en faciliteiten in Emmastad. Ze investeren $70 miljoen in 5 jaar om aan internationale veiligheids- en milieunormen te voldoen. De terminal met een capaciteit van 30 miljoen vaten is essentieel voor opslag en distributie van olie in de regio. Oryx wil bijdragen aan de lokale economie door banen en trainingen te bieden. Curaçao heeft met de Curaçaose Expresspas een wereldprimeur te pakken. Het ministerie van Justitie Shelton Hato heeft als eerste passagier officieel gebruik gemaakt van een biometrisch systeem met de Curaçao Expresspas. Het systeem stelt passagiers in staat om een deel van hun identificatieproces thuis te voltooien, wat de aankomsttijd op Curaçao versnelt. Deze innovatieve technologie verbetert de passagiers dataverwerking en zorgt voor een soepele overgang door de luchthavencontroles. De Curaçao Expresspas werd officieel gelanceerd en zal in een tweede fase verder uitgebreid worden met digitale totems tegen het einde van het jaar. Een jongen van 23 jaar is doodgevonden bij Sjoerd. De politiecentrale ontving afgelopen maandag een bericht dat een jongen dood is aangetroffen bij Sjoerd. Bij aankomst trof de politie een man aan met een schotwond in de keel die geen tekenen van leven meer vertoonde. In de buurt werd ook een motorfiets gevonden en is in beslag genomen. De politiearts stelde de dood vast van Michelangelo Grigori Flaneur, geboren op 1 augustus 2000 in Curaçao. Op bevel van de officier van justitie werd het lichaam in beslag genomen voor verder onderzoek. De politiewoordvoerder de heer Rosalina liet extra weten dat het rechercheteam een grondig onderzoek is gestart om vast te stellen of het om een moord of zelfmoord gaat. De Easy Riders hebben hun 25-jarig jubileum gevierd tijdens de Dag van de Vlag. De Easy Riders kunnen terugkijken op een succesvolle bikeweek. Dit was het 25e jaar dat de Dag van de Vlag werd gevierd met bezoekers uit verschillende landen. Er waren bikers uit Aruba, Bonaire, Sint Maarten, Suriname, Martinique, Nederland en de Verenigde Staten. De festiviteiten begonnen vorige week toen de motorfietsen op Curaçao arriveerden. Een week lang waren er diverse activiteiten. En dan sportnieuws. Judrik Provar is gekozen tot sporter van de maand. De Curaçaose honkballer Judrik Provar is zijn professionele carrière met een vliegende start begonnen door de Speler van de Maand Award te winnen in de maand juni in de Dominican Summer League bij de White Sox. Hij speelde voornamelijk als korte stop, maar ook op tweede en derde honk en als aangewezen slagman. We gaan even naar een break. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender. Tauro. En dan zijn we bij u terug met internationaal nieuws. Orkaan Beryl heeft 7 levens geëist en is onderweg naar Jamaica.
Orkaan Beryl is onderweg naar Jamaica en heeft al 7 levens geëist in het zuidoosten van de Caribbean. Verwacht wordt dat de storm Jamaica rond de middag als een levensbedreigende categorie 4 orkaan zal treffen. De voorbereidingen voor noodhulp zijn in volle gang op Jamaica, waar een orkaanwaarschuwing van kracht is. De storm heeft ook zware schade aangericht in Grenada, Sint Vincent, Grenadines en Venezuela. En ook Mexico bereidt zich voor op orkaan Beryl. Ook de Mexicaanse staat Quintana Roo bereidt zich voor op de komst van orkaan Beryl. De storm zal daar naar verwachting komende vrijdag aankomen. De orkaan brengt gevaarlijke winden, stormvloed en hevige regenval met zich mee, wat kan leiden tot overstromingen en aardverschuivingen. Voorbereidingen zijn al begonnen in Quintana Roo, waar bewoners en bedrijven voorzorgsmaatregelen nemen om de schade te beperken. En dit was het Extra Journaal. Wij zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Tot morgen!